Oh, heel mooi. Echt prachtig. Dus we gaan je helemaal bleachen. Dan gaan we echt wat meer naar een coral kleur met een beetje meer naar een rood-pink kant toe. Dan naar een hele bleached pasteltoon. En dan vanaf de aanzet gaan we hem wat feller doen en dan naar de punten wat zachter. Cool? Ja, nice. Ja, gaat je heel cool staan, weet ik zeker. Leuk, zin in. Zit het er bijna helemaal in. Ik heb eerst het middenstuk gedaan. Die uiteindes zijn al iets lichter, dus daar gaan we ook wat, gaan we wat minder lang de blondering in laten werken. Als het er dadelijk in zit, ga ik heel even kijken hoe die al gaat aan de achterkant. En dan kunnen we zien hoe lang het nog moet inwerken. Nou, alles zit erin. Ik ga heel even kijken naar hoe deze folie gaat. Kijk, dat gaat allemaal goed. Ja, ik denk dat zo al de aanzet ingezet mag worden. Oké, ik ga nu de aanzet inzetten. Want hij is echt best wel licht al. Nou, Britt, mooi opgelicht. Ik ga nu de aanzet donkerder inzetten. We gaan echt een coral tint creëren met een iets meer roodachtige gloed aan de bovenkant. We gaan ongeveer blenden tot hier. Dat is ook wel mooi bij je jukbeenderen. En dan vanuit daar gaan we hem wat zachter maken met wat meer een pink glow erin. Hij zit erin, mag hij een half uurtje inwerken en dan gaan we hem uitspoelen. Oh, heel mooi. Echt prachtig. Zullen we een selfie maken? Ja.